Zo'n om de weekend had Stroetinga twee paspoorten, een Nederlands en een Kazachstaansk. Zijn coach bij de BAM marathonploeg kwam met het idee. Ja, ik had zelf ook net bedacht. Jillet Anema die kwam op trainingskamp erbij. En die vreeg dat wij enthousiast zijn om een ploegachtervolging te rijden. En dat zegt Arjen Stroetinga wel zitten. Maar eerst moet hij in het land wel zien wat er kan. Op 20 en 21 oktober docht hij in Kazachstan mee om de nationale kampioenschappen. Op de Spelen wil hij uitkomen bij de ploegenachtervolging. Dit is voor Stroetinga het ticket naar Vancouver. Ja, het is misschien wel een beetje vreemd, maar ik denk dat ze in Nederland net de kans krijgt, omdat het toch een heel goede lange banen zijn. En in Kazachstan hebben ze rijders te meer voor de ploegachtervolging. Dus ja, voor hun is het eigenlijk een mooie bijkomstigheid. In het land zelfs had er nog nooit west. Dat zullen we een paar weken. Maar kinderen het Kazachstaanse volkslied al. Ja, dat maakt nog heel even oefening.